Goedenavond, het is zaterdag 3 september en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De landelijke politie waarschuwt voor het gebruik van gelblasters. Deze nepwapens kunnen in hoog tempo gelballetjes afschieten. Wie wordt beschoten kan daar pijnlijke, branderige plekken aan overhouden. Op social media is een challenge aan de gang waarbij willekeurige voorbijgangers worden beschoten. Filmpjes daarvan worden onder meer gedeeld op TikTok. Dat de politie nu waarschuwt is mede naar aanleiding van 3 Zeeuwse incidenten. Zo is vorige week een 22-jarige man uit Ritme opgepakt omdat hij hier in Oost-Soeburg een willekeurige voorbijganger had beschoten. De voorbijganger raakte daarbij licht gewond. En later deze week raakte een 13-jarige jongen uit Goes gewond nadat hij was beschoten met het balletjespistool. De jongen heeft aangifte gedaan en de politie is een onderzoek gestart. En afgelopen nacht zijn in Middelburg nog een aantal gelblasters van een paar jongens in beslag genomen. Dit naar aanleiding van een melding van een man die zei dat hij even daarvoor in zijn gezicht was geraakt. Maar behalve voor de slachtoffers is het nepwapen ook gevaarlijk voor de gebruikers. Wij als politie kunnen denken dat het om een echt vuurwapen gaat. En behandelen iemand die schiet dus als een vuurwapengevaarlijke verdachte. Het is verboden om gelblasters in het openbaar op straat te gebruiken. Wie ook nog eens op mensen schiet kan opgepakt worden voor openlijke geweldpleging. Bij Grijpskerk is vannacht een automobilist aangehouden nadat hij meerdere ongelukken had veroorzaakt. Bij een van die ongelukken belandde hij met zijn auto in de sloot. Toen agenten ter plaatse kwamen was er van de man geen spoor meer te bekennen. Na een kleine zoektocht werd hij gevonden op een camping in de buurt waar hij eerder die avond een slagboom kapot had gereden. De man bleek onder invloed van alcohol en drugs en reed met een ingevorderd rijbewijs. Voor ouders in de bijstand zijn het geen makkelijke tijden. Vandaag kregen hun kinderen daarom een zorgeloze dag aangeboden in Middelburg. We doen het eigenlijk dus bewust eind van de zomer. Omdat me heel goed realiseert dat vroeger kwam je terug in de klas en dan vroeg de juf aan je, wat heb je gedaan? En dan waren de kinderen die zeiden, ja, ik ben naar Italië geweest of naar Frankrijk. Maar als kinderen niet zoveel geld hebben of hun ouders, dan was het misschien naar oma of naar het strand. En het doel is echt dat kinderen dan kunnen zeggen, ja, maar ik heb de kidsdag gehad. En we willen het er zo leuk en zo vet maken voor hun, dat zeg maar, de andere kinderen eigenlijk bijna jaloers op ze worden. En als je al die blije kindersmoedjes ziet, lijkt dat te lukken. Heel leuk en gezellig. Leuk. Ik doe nooit iets leuks. Eindvakantie, ik blijf bijna alleen maar thuis. Je hebt hier heel veel springkussens en glijbanen. Ik vind het ook leuk met iemand te spelen. Je kan hier alles gratis eten. Ja, er zijn veel mensen. Je kunt hier misschien vrienden maken en zo. Ik vind het superleuk. Voor vandaag waren zo'n 800 kinderen en hun ouders uitgenodigd. De organisatie verwacht dat die groep in de toekomst groter zal worden. Je merkt ook dat steeds meer mensen met een wat lager inkomen die wel werken, ook financieel in de problemen komen. En ik denk dat de komende jaren waarschijnlijk die groep, die zijn ook zeker welkom hier. Het is nog niet duidelijk of de Kidsdag een jaarlijks of een tweejaarlijks evenement wordt. Spannende tijden voor honderden nieuwe brugklasleerlingen die na het weekend voor het eerst hun nieuwe school gaan binnenstappen. Stel je voor, de leraar zegt tegen jou, heb je je huiswerk gemaakt? Dus je krijgt als eerste een beurt. Hoe voel je je dan? Voor wie wel een steuntje in de rug kon gebruiken is er de training Plezier op school. Om te oefenen met lastige situaties. Jullie staan allemaal helemaal bij bang. Wij willen ze meegeven dat ze in ieder geval sterker naar de middelbare school gaan. Want het is al zo'n grote stap van de basis naar zo'n hele grote middelbare school. We oefenen bijvoorbeeld ook bij de kluisjes. Want hoe ga je daarmee om? Maar ook in de trappen enzovoort. Daar geven ze ook al wat tips in mee. Dus ze staan eigenlijk al met 10-0 voor de andere kinderen. Hè? Want ze hebben al geoefend op een middelbare school. 60 kinderen hebben de training gevolgd. Ze vinden het leerzaam, zeggen ze. En probeer aan je sterke houding te denken, want die had je er net heel goed. En voor alle andere kinderen die de training niet hebben gevolgd, hier nog de belangrijkste tip. Probeer je open te stellen, vooral ook voor nieuwe vriendschappen en nieuwe contacten. Dus voeg zoveel mogelijk in nieuwe groepen. Ja. Hoek in de zwart-gele shirts op bezoek bij GVVV uit Veenendaal. Hoek won nog niet dit seizoen. Dit is Jeff Bonzoe met een grote kans in de eerste helft. Maar hij komt niet tot een schot. De eerste twee duels in de derde divisie gingen verloren voor Hoek. Het moet dus vandaag punten pakken, wil het geen horrorstad beleven in deze competitie. Hier is de thuisploeg gevaarlijk. Bitter test doelman Lars Knipping. En dan wordt de kans afgefloten voor buitenspel. Het is geen hoogste aan de eerste helft. Maar misschien wordt de tweede helft dan beter.
Hier een goede 1-2 met uiteindelijk Burgering. Die schiet op knipping. Maar het blijft nog doelpuntloos in Veenendaal. Dan de ingevallen Silvio Hagen wordt hier gevloerd. En dan krijgt aanvoerder Adnane zijn tweede gele en dus rode kaart. En moet GVV in de slotfase verder met 10 man. Dan zou je zeggen, dan kan Hoek nog wat halen. Gaat het dan met 3 punten terug naar Zeeuws-Vlaanderen. Deze vrije trap gaat in ieder geval verloren. En dan de slotfase, nog een vrije trap voor GVV. En daar is Potjes op de paal. En daar ontsnapt Hoek dan aan een achterstand. Dan nog een counter met Hagen. Hij maakte vandaag zijn eerste minuten voor Hoek. Goeie bal. Komt hij uiteindelijk hier voor Impens zijn voeten. Impens. Kan hij dan nog een keer schieten op goal? Nee, zijn schot wordt geblokt. En zo pakt Hoek het eerste punt van het seizoen in een 0-0 gelijkspel tegen GVVV. We hadden vanochtend al veel bewolking en plaatselijk kwam het in Zeeuws-Vlaanderen ook al tot een buitje. Maar vanmiddag brak die bewolking geleidelijk en waren er zonnige momenten. En daarbij was het drukkend warm met temperaturen rond 25, 26 graden. En er ontstonden geleidelijk grote stapelwolken die plaatselijk ook het buienstadium bereikten vanmiddag. Lokale buien met kans op onweer. En die zijn er ook vanavond nog. Maar vannacht wordt het geleidelijk droog bij 16 graden en een zwakke naar west draaiende wind. Morgen is het opnieuw vrij zonnig en ook wat benauwd met vochtig weer en maximumtemperaturen van 26 of 27 graden bij een zwakke tot matige wind uit het zuiden tot zuidwesten. Het blijft dan nog droog, maar vanaf komende maandag gaat dat allemaal veranderen. Het wordt dan wisselvallig met veel buien en onweersbuien. Maandag wordt het nog 27 graden, maar later in de week zakken de temperaturen naar ongeveer 22 graden. En tot zover en graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week.